maar we zien weer terug met een groep CV het Sokkerkleunsje. En dat is Wilhelm Tell. De groep is opgericht in 1976 in de familie die zich ieder jaar weer inzet om de pakjes te maken. Loop maar eens bezoek. En deze groep die het dus Wilhelm Tell en die stellen natuurlijk die Willem Tell voor. Dan zit hij met de bekende pakjes, daar gaat een groeten appel met op een wagen gezeten hij. Er wordt niet opgeschoten, dat wordt toch wel lastig met al die kinderen in bedwang te houden op zo'n appel. Maar ze hebben wel allemaal, althans die goed geduid van hun pijl en boog bij hen. En door dus nou die prachtige pakjes allemaal zelf gemaakt en geknipt. Meters stof zit erin en heel gaat uurtjes werk, dat kan ik je verzekeren. Het is wel voorstellen wie van plezier dat die al van tevoren heb ik gehad. Die avonden dat ze om die pakjes hebben liggen te knippen en te naaien. En ik herken dat en anders eerst dat ik eigenlijk nog dik op meer als in de auto zelf was. Ja, en als we het goed zien, heet de Brani-makers. Dat is een vastelovensvereniging Leumel die ieder jaar weer vast metkomt. En dit jaar als Brani-piraten metkomt in de optocht. Die gaan dus niet echt met hun prins, die er natuurlijk toch wel bij is. Maar gewoon omdat ze het leuk vinden om zich te presenteren in de optocht. En dat hebben ze zeker gedaan met die prachtige wagel. En achter hun aan komen ze weer, de Zate Hermeniekes. De prins van de Brani-makers trouwens dit jaar, dat is Henk ten Eerste. In het goede leven heet er Henk van Kruchten. En heer heden gaat speciaals in zijn goede leven. Met dat feministje op. Nou, in 10 jaar tijd is hij al 7 keer verhuisd. Ik heb hem al eens gevraagd, zou je het niet beter als de huur kunnen betalen, maar dat zijn de toch de rijen niet te zien. Ja, en daarom heet er ook als een van zijn titels Verhuizikes. Schrame Bomen, en dat is een harmoniek waarop opgericht in 1990. Ja, en ook daar hebben Hilgert Urkes werk in gezeten in die boek. En loert maar eens, het is niet alleen de grote boek, maar ook allemaal kleine pakjes en teksten die daarmee te maken hebben. Ik denk dat dit een familiegroep is die zich spontaanheid jenken goed en even met het doen met dat ook erg vermoeid hebben gedaan hebben met de reur. Einzelgag nou.
Ja, want ook die is natuurlijk heel erg veel in de optochten. Lui die zich met een groep bijeen pakken, maar toch ook veel lui die zich gans zelf een pakje maken. En hij komt een harmonieke wat zich ook heeft laten inspireren door de Eurotop, althans door de Europese gedachte die de laatste maanden eigenlijk steeds meer naar boven komt. Ze hebben allemaal EQ's gemaakt. En als we het goed zien, komt deze groep ook uit het Verre Oosten. Het zien de sumo-worstelaars en de heren die vechten en de dames die lopen met om hem te beschermen. En dat zijn eigenlijk de samurai, zo noemen ze die dames. En ze zien nog echt in oorspronkelijke kleding. En nog zie je wel eens juist bij die koppel wat we tot juist al hebben gezien hier trouwen voor de televisie. De katerjacht. Ook alweer in 1974. Een van de bekendste harmoniekjes in Maastricht, gelukkig wel. En die zweert ervan. Het klinkt fantastisch. Maar ze spelen nog altijd op het 1-2-3 systeem. Maar daar merken ze zo niks van. Mai loert naar de nood toe. En Mai, dat mag duidelijk zien, dat is Mai Wegge, de minister van Verkeer en Waterstaat. En zij wil geren tot de auto's zoveel mogelijk uit het centrum van de stad blijven. Nu heeft Rijkswaterstaat daar een goeie oplossing voor bedacht, want zij denken als van milieuvriendelijk de stad in gewoon, dan mag het misschien wel. En je ziet, ze hebben allemaal op een eigen manier daar auto's voor gemaakt. Snorkar, nep, net, dat moeten we maar even rooien. Kar, hoeskar, nou, gang zo maar door. En ze vinden als ze op deze manier de stap in kunnen, dat dat toch eigenlijk van minister Mai wel zou moeten maken. Het is trouwens een groep van Rijkswaterstaat en ook dat is een groep die ieder jaar eigenlijk weer metlukt in de optocht met een heel origineel thema.
En dit jaar toch het thema toch met een auto de binnenstad in. Dit is aan de fanfare 1973, die houden het niet simpel. Die hebben nog geen speciale naam bedacht ervoor, maar we maken het goed. Het ziet leuk uit, het klinkt goed en dat is toch goed dat het er op zat. En ook zie ze alle dinsdag weer presentie, denk ik, bij het Harmoniekes Concours. Want dat trekt alle harmonieën uit Maastricht, alle zatenharmoniekes. De heel oude, de oude en de jonge. En ik denk zelfs harmoniekes die misschien wel weer opgericht worden daar. We hadden een aantal jaar geleden hadden we een streek op dinsdagmiddag. Daar was eigenlijk niks mee te doen. Gans vroeger is er een voetbalwedstrijd geweest, maar dat trok op een gegeven moment gewoon niet meer zoveel lui. En op een gegeven moment, toen worden we eigenlijk als organisatie een beetje bang, als we niet oppassen. En er is dinsdagsmiddags niks meer. Dan komt die grote fabrieken, die kon gewoon een beetje dwingen tot er geweer moet worden. En als het een dinsdag weggaat, dan beginnen ze langzaam om de maandag te knabbelen. En dan gaat het dus wie ze kermis gegangen is. En toen is eigenlijk het geniale idee geboren. Zo van nu eens proberen met die zatenharmoniekjes om die bijeen te krijgen op de vriend of een dag het proberen met te doen. Nou, dit is gigantisch geworden wie dat uitgegroeid is. Op dit moment, ik denk 60, 70 harmoniekjes zal het al best zien. Bestaande uit zatenharmoniekjes van Enemaan tot groepen van 70, 74 man. En wat er eigenlijk gebeurt op de Vriethof, het is de grote flauwekul. Dat wordt niet naar muzikale kwaliteiten geloerd, maar het is amusement wat er gebeurt. En het feit dat er weer een bomvolle Vriethofstijd bewijst tot de Maastrichteningen dat leuk vindt, dat beleeft. En wat zeg ik Maastrichteningen? Van wie het boete Maastricht komen ze speciaal loeren naar ons vastenavondslezensconcours wat er op de Vriethof wordt gehouden. Prijzen. Ik weet niet wat het ding is, meestal is een bukken of een romme doe, dus dat gaat het hem ook niet doen. Maar Maastricht amuseert zich aan in dinsdagmiddag. En we kregen voorheen de zingende potsvreukjes. Dat is eigenlijk een koor wat vroeger bestond uit de kinderen van de potsvrouwen, maar tegenwoordig is het een koor van toch zo'n 40 kinderen. De jongste is 4, de oudste is 16 en die allerlei optredens doen en je hoort hem nu ook zingen. En je ziet ze zien verkleed als Mickey en Minnie Mouse. Je weet misschien tot in april vlakbij Parijs het grote Disneypark geopend wordt. Maar de dames vonden toch dat Maastricht ook zijn eigen park moest hebben. En zeker met de vastelavonds door. Ze hebben zich allemaal Minnie en Mickey Mouse pakjes aangedaan. En lopen zo als hun eigen Disneypark met in de auto.
aan de groep dit heen ziet lopen, dat zijn niet meer de potsvrouwtjes, maar dat zijn de zingende potsvrouwen. Gans in het goud en in het roet. Misschien heeft dat toch met een nieuwe cd te maken, Viva la Veen. Ze menen totaal met groot bekleed is geworden. Dat hopen ze misschien dat dat gaat gebeuren, want Viva la Veen is inderdaad de cd die ze nog pas hebben uitgebracht. Nou, hun kennen de lukken dat ook. Neuster, al sinds 1972 onder die naam in Maastricht meedoend. En ze hebben zich al sinds enkele jaren verkleed in de kleuren roet, geel en groen, zijn de vaste avondskleuren van Maastricht. En wie gezeten is een ganse goede groep. Als ze allemaal compleet zien het ongeveer een 100 man. Dat is wat ik gewoon niet precies liggen of wat de doeven gaat inzetten. Ja, wel voor wat dan even dat her een minuutje lukt. Her een minuut smiet.
wat je hier ziet, dat is de wagel van een vastelavondsvereniging die ook al jaren meegeeft, de Piepenmakers. Ze hebben als motto 2 keer 11 plus 1, want vorige jaar hadden ze hun 22-jarig jubileum en kostte dat wel binnen, maar niet buiten vieren. En daarom hebben ze dit jaar een extra schoenenwagen hoe ze met gaan. Samen met hun eigen prins Ronald I, die natuurlijk in die muziekfabriek werkt. En dit is Hasselt. Dat moet Hasselt zien, ja. Al jarenlang traditie tot de prins van Hasselt ook in de groetenoptocht in Maastricht metgaat. Maar het is eigenlijk altijd een oude prins. Dus de prins van het verleden jaar die nu mettrekt. Want in Bern gaat dat toch gaat anders is in Maastricht. Hun seizoen, een vastenavondseizoen, gaat anders. Zie gewoon eigenlijk met haarvasten. Dan is bij hun de groetenoptocht. En wie gemeente zal dus een stadsprins daar ook met zijn tempeliers present zien. Dat zijn de locavullers van Jean-Louis. En dat is natuurlijk heeft alles te maken met het beroep van de prins. Colette Jean-Louis Tuinstra, de prins van Maastricht van dit jaar, dat is een tandarts. En dat is natuurlijk erg verleidelijk een dameschap attributen bijeen te scharen die allemaal met het beroep van hem te maken hebben. Van kunstgebied tot tandenbeursels, het loopt allemaal met. En via maken de loper in de optocht, dat is de groep die er nu aankomt. En dat zien de Wieker hoofdzangers. De fans van de Wieker hoofdzangers kunnen vermelden tot er, als het goed is, dit jaar tegen de evenement aan zo ongeveer een cd zal verschijnen van hun. Allebei. Hoofdzangers, dames en heren, met een liedje van hun repertoire. Rookhuis, dit verdient een 10. En als je junioren verdient je allemaal een 10. Want de opkomst is fantastisch. En daar hadden we ook op gerekend. De Wieker hoofdzangers, dames en heren, mocht je zien, dit jaar alweer op de partij. Een liedje van Vleuja. Heb je nog een monumentje? En dat is het motto van de Zatenharmonie Ruil en Duil. Ze stellen zich eigenlijk bij dit motto voor, je weet het monument van de Zatenharmonie Maastricht toch al een tijdje op wacht en wat er nog altijd niet is. Ze wilden het voor u uit. Maar dat is nu beloofd, voor de 11e van de 11e van dit jaar van 92, zo dat de Friedhof geplaatst wordt.
Dat komt dan goed uit, want in de loop van dit jaar bestond ze 15 jaar en dat wel het Brulendeel toch eigenlijk wel gewoon vieren. Dat was het vastelavondsliedje Mijn Mooie Taal. Ik weet niet of je dat liedje kent, maar dat is toch alweer zo'n 2 jaar oud. Het was in 1990 toen de Tempeliers 4 keer 11 jaar bestonden en Nico de eerste stadsprins was. Daar is er weer een harmonie aankomen en ik denk dat dat harmonie of fanfare moet ik het eigenlijk zeggen, Sint Franciscus is. Ja, ongetwijfeld de witte helmen, sterk voor de week van Fanfare Sint Franciscus. Al een heel oud fanfare van 1947 al opgericht. Ze bestonden dus eigenlijk 44 jaar, maar dat wordt niet echt gevierd. Ze wachten nog 5 jaar, tot ze 50 jaar tot ze Abraham zien. Dirigent heeft aan, dat is Corné van der Meulen, wie dit wordt aangesproken juist natuurlijk met directeur. Wat het leuke is van die harmonie, die hebben pakjes, dat zien eigenlijk uniformen zoals de Engelse mariniers ze nu ook dragen. Ze zien nog niet zo uit en de pakjes die ze daarvoor hebben gehad, die zijn gans in Oeganda terechtgekomen. Via een missionaris die met hun bevriend is, die in Oeganda woont. En daar hebben ze in ieder geval een heel nuttige functie gekregen. Maar dat is geen vaste avond, denk ik. Geen vaste avond, maar toch wel dat ze die pakjes kunnen gebruiken voor allerlei activiteiten.
hebben we van een groep die het met de coach voorop en de kinderen op hun kop. Ze hebben namelijk op hun kop een pupje en dat is een klein kindje en dat wordt ieder jaar gespoten of geverfd in de kleur waarin tot de groep ook metrekt. En dat is natuurlijk, dat kost het juist zien met de kleur roze en paars of mauve die moest klimmen. En daar kunt de studentenvereniging Circumflex. Ze hebben dit jaar gewoon Wielemers, je ziet er dat duidelijk bovenop de wagen uitsteken. Voor Wielemers, dat is een oude hospita en de Maastrichtse studenten hebben die geadopteerd. En dit jaar heeft Circumflex dus de voogdijschap over vrouw Wielemers. En ik heb begrepen dat ze verleden week toch een keer getikt is geworden. Ja, dat klopt. Ze stond bij de Rabobank op de Bosstraat onder permanente bewaking van een lid van de studentenvereniging. En op de allerlaatste dag, vrijdag, hebben ze hem uitgenomen. Maar gelukkig is ze weer terug. Ja, neben mich staat iemand verkleed als Frau Wielemers, is van Circumflex en ze zien dit jaar de studentenvereniging verleden jaar ook al, maar door omstandigheden dus 2 keer die Frau Wielemers in hun beheer hebben. En ik heb gehoord dat gisteren of gisteren het iemand anders is gelukt om Frau Wielemers min of meer te ontvoeren. Ja, dat klopt. Donderdag zijn er lui geweest, die hebben Frau Wielemers metgenomen. En die hebben Frau Wielemers een havendagen in bezit gehad, maar ja, dat kostte veel niet, dus hard hadden gewoon, dat hebben ze gezegd. Dat Frau Wielemers zo snel mogelijk bij ons terug was. Ja, het is gewoon binnen een dag gelukt dat Frau Wielemers terug was bij ons. En wie heb je dat gedaan? Ja, we hebben er een beetje beer voor betaald, maar ik van de beer vanzelf meer gedronken dan ze zelf van gedronken hebben. Dus dat is gewoon allemaal perfect gegaan. Heel even nog, wie is Frau Wielemers? Frau Wielemers is de hospitaal van de Maastrichtse studenten. En op dit moment, ja, weer beelden ze uit de studenten doet van de Maastrichtse, ja, de Tweede Kamers in Maastricht. En ja, Frau Wielemers is een heel aardig hospitaal. Maar op dit moment zijn goed 20 kamers in Maastricht. Ze moeten meer hospitaal zien wie mevrouw Wielemers. Oké, hartstikke bedankt. Ik zou heel gauw doorlopen, want ze zien altijd ook. Oké, bedankt. Hoi dan. Hoi hoi. GDS zit nog even. Ja, lang leven vastlopen in Maastricht, ja. Maastricht is echt gek. Moet je echt mee beleven. Dat is gewoon te gek. Dat is echt. Moet je zijn een keer meemaken en dan wordt je dat hier meemaken. Oké, bedankt. Alsjeblieft. Boeren van Sint-Pieter komen er al. En als het nou wat klopt, dan wordt dat uitgebeeld door de carnavalsvereniging de Mozesorissen. En dat klopt ook, want de groep dit gereis heet, dat zien de Mozesorissen. Te zien van Sint-Pieter, dat zal ik duidelijk zien. Het zien Oosterse kleding wat ze aan hebben. En sinds 1955 gaat deze groep met. En dit jaar samen met hun prins Ferry de Eerste. Als groep noemen ze zich dit jaar de Mongoliërs. En dit prins, die Ferry de Eerste, dat is Ferry Thebaert. Hij is bekker en hij regeert onder de titel Fernandus, Squashianus, Sportivicus en Boel de Berlinus. Neben mich staat
dat iemand als te zien is mensen van de mosasaurussen en heel wel ook keren even gaat zeggen tegen de lui die horen. Dat we het goed fijn vinden dat met de kinderen gewoon op zo'n schitterende dag als vandaag is, zonnevergroten in de streek. En dat is natuurlijk goed als de carnavalsvereniging op Sint-Pieter en een keer naar buiten kan komen. En zeker als je zus hebt kunnen zien wie langs ging, zo'n schitterende prins. En de prins die ook bewezen heeft deze carnaval het woord chariteit te begrijpen in de goede zin van het woord. Als je de gezetten nagelezen hebt, dan heb je kunnen vinden het fenomeen van het Pools meisje wat achterin in het AZM geopereerd wordt. Daar hebben de mosasaurussen dankzij het inzet van prins Ferry I zich achtergezet om daar absoluut aan mee te willen doen. Om zoekend ook eens gelukkig te maken, wil veer hij met dus een bestreekter vasteland al overmatig gelukkig zien. Dat is wat die Gerrit Wiebel. Bedankt. De mosasaurussen pakken dat ook altijd op een goede manier op. Toen eerst al gezegd, de afspraak is tot vastelandsvereniging met een optocht niet officieel in het pak met prins Metgoon. Men zie gewoon jarenlang wel met. Men verkleeden zich dan gewoon en beelden een magnifieke wagen uit. Fanfare du Prince, oftewel Chopik Mombasa. Dat is de naam van de groep die hij komt. En je hoort het ze spelen alsof er niks anders gebeurt. Chopik. Deze groep die gewoon nu zit, die gewoon net onder de nummer hangplanten. Het is een groep samen weer. Het zien gaat dames van Tempeliers en gaat vrienden zich daar rondom verzameld hebben. Ze zien uitgedost in klimop en ik kan ik verzekeren, daar zit zelfs echte klimop tussen. Altijd al Les Chopik, hoe onze staatsprins Charles Louis een enthousiast lid van is. Maar gehuurd het zonder hem gaat het bijna even gehoord. Ze hebben dit jaar ook een magnifieke opte van gemaakt. Die zag zelfs allerlei biesten erbij, want ik neem toch aan dat ik wil over je hoor. Groot zien is dit het zaadharmonieke, de Soebrabant ter de Ho die hij aan kunt marcheren.
luistert maar een schoot naar hun en loert maar een schoot ook misschien lopen samen met de Kloins van Giek, oftewel het Reuzegilde. Die hebben allemaal hetzelfde tekstje aan, maar een ganse aparte hoes die iedereen zelf gemaakt heeft. Zien ze dan het Reuzegilde met Reus Gigantius die toch nog heel erg goed door de vlaggen manoeuvreert. Want er waren eigenlijk stiekem allemaal wel een beetje bang voor of dat goed zou lukken. Maar Loer, dat kan zelfs nog dansen, wat maakt het allemaal nog goed. Gigantius Gilde, dat is opgericht trouwens in 1969, die komt toch ook al heel wat jaren met. Ze hebben trouwens binnenkort weer een reuzefeest, laten we zeggen 1995, daar hebben we toch nog wel even voor te gaan. Maar ze zijn wel al bezig met de organisatie daarvan. En wie ik je al zag, ze hebben allemaal dezelfde pakjes, maar de creativiteit van het Reuzegilde zit hij bij deze optocht vooral op hun kop. Noem maar eens naar die prachtige hu. En mag terug afvragen wie lang tot Reus Gigantius is, we hebben niet voor ik nagebracht. Hij is inmiddels al zo'n 5,86 meter hoog. En dat betekent dat er juist onder de verlichting doorkomt die op zo'n 6 meter hing. Ja, de seering is ook gans opgemaakt. Het gaat allemaal gewoon, ik heb benijd voor, maar het gaat allemaal magnifiek. Regiment van prins Jean-Louis I, de kachelpiepers. Overal, als er een officiële activiteit is, begeleiden de kachelpiepers in hun lustigheid. En als het niet officieel met muziek is, dan gaan op zijn minst 2 kachelpiepers op ieder vizier, toch met de met. En ook boete bestreek zien de kachelpiepers gewaardeerd koor. En gehoord een hiep hiep voor de prins van Groot-Maastricht, prins Jean-Louis I. Hier komt eraan samen met zijn tempeliers. Die gaat ook niet. En gezeten het prins Jean-Louis I staat hij op de wagen. Het is Jean-Louis Tuinstra, geboren op 7 maart 1943. We zien nu midden in de cortège, aan het eind eigenlijk, heel laat vertrokken. Maar momenteel bevinden we ons in de Maastrichter Bruikstraat. Met het garderegiment voorop en een prachtige cortège. De stad is bommenvol. En het is niet te geloven wie vanuit dat momenteel op de been zien. We verwachten eigenlijk niet voor de duister door te zien. Maar we gaan door. Want vastelavond in Maastricht heeft een ongekende hoogte bereikt.
Ook vanaf deze plaats ben ik u een zalige vastelavond. Ook al kindgemachines niet erbij zien, maar goed ducht de oor als dat mogelijk is. Lang leven Maastricht, lang leven de Maastrichter vastelavond. En dat waren prins Jean-Louis I. Voor het geval je het nog niet wist, regeert onder de namen Dentologicus, Culinarius, Trombonicus. En hier kan natuurlijk heel goed koken, dat snap ik door met de culinaris. En in Chapik speelt er de trombone en dat heeft natuurlijk ook alles met zijn titel te maken. Nou, we zien nog een vestigheid en een Maastrichter salut aan het allemaal. En een zonnige, Maastrichter vastelavond. Ik denk dat hij de bekendste tandtoeker van gans Nederland op dit moment is. Nu in ieder geval van gans Maastricht vervolgen hem nog even samen op die prachtige wagen. En dit is het eind van de optocht, dat zal u duidelijk zien. En dat betekent dat weer langzaam afscheid van u genomen. De optocht die gekost zien vanaf de Maastrichter Brugstraat en die nu langzaam bezet de kleine staat in terug. We bedanken u heel hartelijk voor het loeren en verhopen dat je een plezierige 2 uur hebt gehad. Want we zijn zo'n 2 uur en bijna 20 minuten aan de gang geweest. En hij met de leste rond te sturen in het zicht nemen we afscheid met u van u en zeggen we tot volgend jaar. Achter die hermenie komt weer dan fijn met de street. Door alle straten en de Nederland. Hör ich die schöne Musik, wenn ich den Himmel verriet, dann bin ich blij met die op mijn zee. En bij de volgende keer, dat geef ik op papier, zien we weer van de partij. Ik huur een hermenie, kom geen, ik hou het niet meer, pak in een jas en verbleken achteraan. Achter die hermenie, komt weer dan fijn met de street. Alle straten en de Nederland. Hör ich die schöne Musik, wenn ich den Himmel verriet, dann bin ich blij met die op mijn zee. En bij de volgende keer, dat geef ik op papier, zien we weer van de partij. Die hermenie muziek, die vinden weer zo schoon. Het geeft is onderspreid dat je de veerten niks om doen. Veel hoeven is ook gar niet te bedenken. Als hermenie muziek begint te klinken. Ik huur een hermenie, kom geen, ik hou het niet meer. Pak die een jas en vervlieg het achteraan. Achter die hermenie, kom weer dan ver met de street. Door alle straten en de Nederland. Hör ich die schöne Musik, wenn ich den Himmel verriet, dann bin ich blij met die op mijn zee. En bij de volgende keer, dat geef ik op papier, zien we weer van de partij. Ik huur een hermenie, kom geen, ik hou het niet meer, pak die een jas en vervlieg het achteraan. Achter die hermenie, komt weer dan fijn met de street, door alle straten en de Nederland. Hör ich die schöne Musik, wenn ich den Himmel verriet, dann bin ich blij met die op mijn zee. En bij de volgende keer, dat geef ik op papier, zien we weer van de partij. En bij de volgende keer, dat geef ik op papier, zien we weer van